Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatwordexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. Welkom, welkom, welkom. We zijn ver gekomen, mensen. We zijn eigenlijk aan het einde van het hele serie. We gaan vandaag hebben over de integratie van beide grote en kleine arcana. We hebben tijd genomen om de grote arcana te bespreken. We hebben natuurlijk over de 4 archetypen gehad. We hebben elke zeg maar, deck van de kleine arcana hebben we besproken. Zeg maar staven, bekers. Daarna hebben we zwaarden gedaan en daarna hebben we pentakels gedaan. Goedenavond, Ivanisha. We zijn eigenlijk heel ver gekomen. Op dit moment, in principe, kan je de decks al gebruiken voor eigen gebruik, zou ik zeggen. Je kan, ik ga dat in het einde van de serie ga ik de waarzeggerij-component bespreken. Dag Anna, hoe gaat het? Goedenavond. In het einde van de serie ga ik dan de waarzeggerij-component van de tarot bespreken. Maar begrijp wel één ding, je kan alles gebruiken voor waarzeggerij. Ja? Ik vind alleen maar dat tarot een hele goede tool is om de natuurwetten te begrijpen. Dus vandaag ga je dat ook zien. We gaan de grote arcana koppelen met de kleine arcana. Niet vergeten, de grote arcana zijn de archetypen. Dat zijn laten we zo zeggen, de hogere krachten. Heel vaak zijn deze ook niet te zien met de oog. Dus, en de kleine arcana's heeft te maken met dagelijkse evenementen, de gebeurtenissen, die dingen die gebeuren elke dag. Natuurlijk het is natuurlijk belangrijk om de grote arcana goed te begrijpen. Want die kan je dan heel goed toepassen in je dagelijks leven. Dus ik vind het best wel grappig dat ze de grote arcana hebben weggehaald van de normale kaarten. Zeg maar, als je dan gewoon een kaartenspel koopt, waar dan ook, in elke winkel, in elke willekeurige winkel, kan je gaan en je kan een kaartenspel kopen. En dat is eigenlijk de kleine arcana. Oké? Maar ik vind het wel jammer dat ze de grote arcana hebben weggehaald. Dus je koopt een deck en je krijgt 56 kaarten. En de 22 van de grote arcana die worden dan, ja, die zijn weggehaald. Ja, in totaal 78 kaarten natuurlijk. Maar de grote arcana is een van de belangrijkste, want de grote krachten regeren de kleinere krachten. Dus dat is eigenlijk een hele belangrijke, laten we zeggen, informatie als we praten over occulte krachten. De grote, die is altijd, die regeert altijd de lage of de kleine. Dus dat betekent als je de grote kent, dan kan je je dagelijks leven beter beheren en beheersen. Dus het is natuurlijk uitermate belangrijk om de grote arcana goed te beheren en goed te kennen. Eigenlijk weet ik wel waarom ze dat hebben gedaan. Natuurlijk omdat dat zijn de echte krachten die uiteindelijk in je dagelijks leven naar voren komen. Het transformeert je ook. Dus ja, dat willen ze natuurlijk niet. Ze willen dat je dan blijft en dat je dan gewoon aanneemt. En dan mensen denken, weet je wat het punt is? Mensen denken dat ze zo slim zijn dat ze niet vallen in dit soort dingen. Dat is het, en dat is ook het mooie van dit allemaal. Omdat ze kunnen jou gewoon vertellen, dit is hoe goed dit is gewoon. Ze kunnen je gewoon vertellen dat ze je voor de gek houden. Jij denkt dat je zo slim bent dat je niet voor de gek gehouden wordt. En het gebeurt toch. De enige manier om dit eigenlijk te voorkomen is door moreel te worden. Dus je moet transformeren en je moet volgens de principe van het universum, de kosmische orde, wat ze dan in Egyptisch noemen Ma'at, dat moet je dan volgen en dan word je beschermd.
van de val eigenlijk. Want elke andere situatie, je valt erin gewoon en klaar. Ik bedoel, mensen kunnen wel mij niet wijsmaken dat ze niet erin vallen. Oké? Als je dan niet een immoreel persoon bent. Als je immoreel bent, dan val je 100% erin. Een miljoen procent erin. Oké? Dus er mag helemaal niks uit, joh. Ja? En dan mensen, dan soms denk ik ook dat mensen denken dat ze te slim zijn of zo. Ik weet het niet, ik begrijp het ook niet allemaal. Maar ze denken dat ze dan genoeg informatie hebben en genoeg slim zijn om niet voor de gek gehouden te worden. Het is, laten we het even anders zeggen. De hele structuur van de mensheid, alles wat je nou kan maar bedenken, is gewoon een leugen. We weten niks. Het is gewoon een leugen. Van psychologie tot geschiedenis, tot wiskunde, tot al deze dingen. Oké? Dus als jij denkt als je mij gaat vertellen dat jij op basis daarvan een goede besluit gaat nemen, dan wens ik je heel veel succes. Dus we gaan vandaag verder. Het wordt interessant vandaag. Ik zou zeggen, gebruik deze informatie om jezelf te transformeren en als een besodemieter moreel te worden. Want dat heeft bepaalde consequenties voor ons als geheel, als ras op aarde. Positief als je jezelf transformeert. Negatief als je zegt van ja, het is allemaal onzin, het doet allemaal niks aan. Ik zou zeggen, neem de kans om de transformatie waar te maken. Dus we gaan starten. Ik ga eventjes mijn sheet erbij pakken. Yes. Vandaag gaan we praten over integratie en zelftransformatie. Dat is eigenlijk waar we naartoe gaan. Dit is de kern van de tarot. Ik vind de tarot zelf vrij nieuw. Zijn oudere tradities en de tarot, dat zie je ook wel, hij heeft zijn Europese tintjes, heeft hij eraan. Maar desalniettemin, je ziet natuurlijk zijn Egyptische roots, zijn Egyptische wortels die erin verweven worden. Dat zie je wel. Heel veel mensen zeggen van ja, het is allemaal niet zo. Tarot komt niet uit Egypte. Een aantal van de occultisten die zijn naar voren gekomen, is al dat verklaard. Maar het is absoluut niet waar. Eigenlijk, laat het even zo zeggen, 99,9%, ik zou zeggen 100% zelfs, van onze data, van onze kennis, die komt vanuit Egypte, zelfs voor Egypte. Oké? Dat is, als jij een beetje induikt in de geschriften van vroeger, de oude teksten, en als je een beetje begrijpt dat wat wij nu hebben allemaal al bestond, dan ga je ook begrijpen dat we zelfs achteruit aan het gaan zijn. We zijn niet eens aan het evalueren, we zijn aan het denigreren. Ja? Dus dat is een droevig verhaal eigenlijk. Helaas. Maar je kan mijn werk vinden op thegreatworkexperience.com, podcast, video's, mijn feeds, artikelen, monografieën en mijn boek. Narcos, dan krijg je daarop ook links. En je kan natuurlijk daar ook nog donaties doen. Heb je daar een speciale link voor. En ja, de tarot gaat hierover, mensen. Ja, kijk, mijn verhaal of mijn boodschap. Dus ik kan me voorstellen dat het niet het meest populair is. Want mijn boodschap is het, je moet zelf transformeren. Je moet zelf moreel worden. En we moeten in een maatschappij leven waar we allemaal moreel zijn. En mensen denken dat als we dan geen regering hebben, als we geen religies hebben, als we geen geldsystemen hebben, dat er chaos ontstaat, dat anarchie gaat ontstaan. Glenn, anarchie. Nee, we hebben nu chaos. En en anarchie is niet chaos. Anarchie is zonder regeerders. Dat betekent we hebben geen slavenpoppetje of een slaafhandelaar die ons vertelt wat we moeten doen. Dat betekent anarchie zonder regeerders, niet zonder regels. De regels zijn de natuurwetten, dat zijn de wetten van het universum. En het is wel grappig, hè? Want ik heb al besloten, gezamenlijk met het team eigenlijk, dat we volgend seizoen gaan we het hebben over de Bijbel. En in de Bijbel is er een boek, het heet het boek van Jubilee. En die hebben ze eruit gehaald.
dat ga ik je nu al vertellen. Dus die krijg je nu niet in je boek. De Ethiopiërs die hebben het nog. En ik vind het nog steeds interessant, omdat de vraag is waarom is het eruit gehaald. Ja? Maar een van de dingen die daarin naar voren komt, is dat er een bepaalde, dat de mensen eigenlijk geacht worden om volgens kosmische orde te leven. En dan begrijp je ook wel dat als je dat in de Bijbel behoudt, dat de Romeinse koninkrijk, of laten we zeggen de macht van toen en van vandaag ook, de Bijbel niet kan gebruiken om de manipulatie uit te voeren natuurlijk. Want dan kan elke idioot zeg maar zeggen van ja, ik verwijs je naar het boek van Jubilee. Dit is een heel interessant boek eigenlijk, die wij, we gaan in ieder geval plaats maken voor dit soort boeken. Ik denk dat de eerste 2 of 3 podcasts ga ik die ook al gewoon bespreken. Dus ik ben al een overzicht aan het maken over wat we gaan bespreken volgende. Maar in ieder geval het idee wat ik wil zeggen is dat mijn boodschap is niet populair. Omdat mensen denken dat ze dan niet verantwoordelijk hoeven te zijn. Ze moeten alleen maar een aantal mensen. Ja, cool. Oh, ja, Ivanisha. Ja, we gaan inderdaad de ware kant van de Bijbel gaan we laten zien. Wat het daadwerkelijk is. In de tussentijd kan je al de religie 1 en 2, want daar bespreek ik al waar alle religies vandaan komen. En, maar dan gaan we de Bijbel, elke boek gaan we bespreken. Elke boek, we gaan de Hebreeuwse, want dat is ook, en dit is ook een hele mooie, want we hebben Kabbalah gehad vorige week. Vorig seizoen hebben we Kabbalah gehad. En we zijn geëindigd met Tarot. Nu hebben we Tarot gedaan. We gaan eindigen met Kabbalah weer. En dan vanuit Kabbalah gaan we naar de Bijbel. Want de Bijbel, vooral de Tanakh, de eerste gedeelte van het Oude Testament, dat gaat over, dit is in Hebreeuws. Dus, en het komt ook uit Kabbalah. Dus heel veel dingen worden, zeg maar, de hele Oude Testament van de Bijbel, die werd beïnvloed door Kabbalah, sowieso. En dan heb je natuurlijk een stukje van het Nieuwe Testament. Die is ook best wel interessant om het te bekijken. We gaan alle boeken langs. En we gaan de kernpunten en alle figuren, alles gaan we langs. Zodat mensen het daadwerkelijk begrijpen wat de fuck dat is. Want dat is het hem juist. Ja, inderdaad. De Bijbel gaan we afstoffen. Ja? Want mensen gaan naar de kerk toe en dan gaan ze zeg maar doen wat de fuck pastor zegt en zo. Nee. Trouwens, wie regeert de wereld? Als jij mij vraagt vandaag wie de wereld regeert, is Rome. Ja? Dus Rome en Mekka. Die zijn de regeerders van alles eigenlijk. Daarom zeg ik ook, daar is de reden waarom ik zeg dat de koning en de koningin helemaal, ze hebben wel macht, ze hebben behoorlijk wat macht zelfs. Maar ze zijn niet de mannetje aan de top. Helemaal niet. Ze zijn zelf ook gewoon slaven. Het is een systeem van slaven voor slaven. Ja? Dus, en dit is ook het mooie van dit verhaal. Want mensen die dit soort systemen ondersteunen, zijn zelf ook slaaf. Hun denken, ze zeggen, maar er is een gezegde in het Nederlands. Hè? Je hebt natuurlijk de werkpaarden en je hebt natuurlijk de luxe paarden. Alsof de luxe paarden beter is. Je hebt natuurlijk werkpaarden en luxe paarden, maar mensen, beide zijn paarden. Dus je kan wel zeggen, ja, we hebben werkslaven en we hebben luxe slaven. Maar desalniettemin, ze zijn slaven. Snap je dat? Dus dit is het probleem. Dus we gaan dat gewoon helemaal, dan heb je dat ook in mijn series. Dan kunnen jullie gewoon op je eigen tijd ook gewoon nog een keer ernaar kijken. En deze series ook, ik raad iedereen aan om nog een keer ernaar te kijken. En voor materiaal, zeg maar schrijfmateriaal en zo, et cetera, kan je altijd mij een bericht sturen naar info@thegreatworkexperience.com. En dan stuur ik je, dan stel je vragen en dan als je kan helpen, dan doe ik dat graag zelfs. Maar in ieder geval, anarchie is waar we naartoe moeten gaan. Dat is ook de reden voor transformatie. Er is geen andere reden voor transformatie. We zijn geen kleine kinderen meer. Ja? En dingen zoals oorlog en dat soort dingen, die gaan niet meer gebeuren als we anarchistisch zijn. Een anarchistische staat heeft geen oorlog. Want iedereen weet de consequenties daarvan. Dat is het juist. Nu zijn we niet eens bang. We zijn bang voor regeringen en pastoren en al die dingen. En degene waar we daadwerkelijk bang voor moeten zijn, zijn we niet bang voor. Nou, dat gaat heel snel veranderen in ieder geval.
Dus en ik kan niet wachten dat het zo ook wordt eigenlijk. Want dan wordt het een klein beetje, dan zijn mensen een beetje, begrijpen mensen dat ze dan eigenlijk niet moeten lullen met andere mensen vrijheid. Dat tenminste. Oké, dit is dan de vorige materiaal. In het midden, het enige wat een cirkel is, heb ik niet gezegd in mijn vorige podcast. Het enige wat een cirkel is de vorige seizoen. De vorige seizoen, dan zie je daar natuurlijk de fool, of dus waar we dan vertaald hebben in het Nederlands, de dwaas, maar het is eigenlijk de ziel. Ja, en dat is de logo of de achtergrond van het vorige seizoen. Dus die vorige seizoen raad ik iedereen aan. Maar het mooie van dit verhaal was, toen heb ik Kabbalah besproken, in het grotendeels. En ik ben geëindigd met Tarot. En nu zijn we met Tarot begonnen en dan gaan we eindigen met Kabbalah. Volgende week gaan we met Kabbalah en de Hebreeuwse letters gaan we bespreken. De onheilige drie-eenheid, a must see. Want ik bespreek daar de reden voor transformatie. De serie bespreekt hoe we transformeren. De onheilige drie-eenheid, de reden van transformatie. Waarom moeten we transformeren? Daar bespreek ik de drie onheilige eenheid. Oké? Dus a must see. Het occulte onthult die twee, deel 1 en deel 2, als ook must see, als ik jullie was. En religie 1 en 2 ook. Niks is nieuw onder de zon, zoals ik altijd zei. Niets wat ik ga bespreken is nieuw. Het is nieuw voor de mensen die het horen. Ja. Dus ik vind het, hoe noem je dat? Een interessante idee, omdat dat betekent ook dat niks, als niks nieuws onder de zon is, dat betekent ook dat waarheid absoluut is. Ja, wat gisteren waar is vandaag waar en morgen ook weer waar. Dus het is absoluut. En dit is een concept dat heel veel mensen moeilijk mee hebben. Omdat mensen willen graag, wat ik dan noem, makers zijn van hun eigen waarheden. Ja, het is, je kan wel een opinie hebben. En ik zei ook, dat opinie moet je ook hebben wanneer je dan meerdere boeken zeg maar, heel diep hebt gedoken in een bepaalde materie. Als je niet diep hebt gedoken in een bepaalde materie, zou ik zeggen, geen opinie hebben. Ja, dus ja, dus vandaag gaan we hebben over de integratie van de kleine en grote arcana. Ik krijg een verzoek om te bespreken over 11-11 van gisteren. Ga ik zo doen. Maar laten we even starten. Laten we het even praten over 11-11. Dan hebben we dat al gewoon achter de rug gehad. Gisteren was 11-11, dus heel veel mensen was er een hele hype daarover, 11-11. Maar laten we het even anders bespreken. Numerologie, die ik dan volgende week ga bespreken. Laten we kijken, volgende week ga ik Hebreeuwse letters en numerologie bespreken. En ook de kabbalistische levensbouw. Dus voor degenen die geïnteresseerd zijn, dat moet je echt niet missen. En numerologie, dat heeft te maken met van nummers 0 tot en met 9. Als jij goed hebt opgelet in de tarot ook, we hebben gesproken over de nummers. We hebben de nummers, maar we zijn bij de kleine arcana zijn we begonnen met nummer 1. En we zijn geëindigd op nummer 10. Maar eigenlijk begin je altijd met nummer 0 en eindig je bij nummer 9. Dat is dan zeg maar, nummer 10 is niet echt een nummer. Oké? Maar natuurlijk in onze wiskunde of mathematica hebben we 10 vingers natuurlijk. En je begint bij 1. Je begint niet bij 0, je begint bij 1. Dus, maar dit zijn de dingen ook dat ik zeg van, we kunnen niet zoveel tijd overheen stoppen, maar denk even over na. Nummer 0 is een speciale nummer, nummer 9 ook. Eigenlijk nummer 9 is een 0 met een startje. Oké? Dus nummer 0 betekent potentie. Dus alles is mogelijk. Ja? En het is ook niet alleen maar zomaar potentie. Het is leegte. En of wat ik dan noem immaterieel. Dus niet materieel. Dus het is de wereld waar dingen nog niet fysiek zijn. Maar voordat
is wat dan in de Kabbala noemen niks. Maar in het Engels is het beter uitgesproken no thing. Dus dat is niks. Maar een no thing is helemaal void. Want ik heb dit Nederlandse woord niet voor. Want in Nederland zeg je gewoon leegte. Maar leegte zit iets erin. Ja? Dus nummer 0 is eigenlijk leegte. 0 is leegte. En dat is potentie. Dat is wat we dan ook noemen de kaart, de dwaas, de ziel. Ja, want het is eigenlijk 0 is potentie. Alles kan gebeuren, het kan alle kanten op. Nummer 1 betekent initiatie. Ja, dus het initiëren of het creëren van iets uit potentieel. Dus heel vaak mensen zien 1-1-1-1. Dat is heel sterk. Dat betekent dat je dan een bepaalde verbinding hebt met die frequentie, als je dat continu ziet. Maar 1 betekent natuurlijk starten. En als je mij vraagt, als je mij vraagt, voor mij 1-1-1-1 betekent je moet starten. En niet alleen maar zomaar starten. Dus ik kreeg dit nummer, voordat ik dan dit werk ging doen, kreeg ik dit nummer overal. En dit nummer, als ik het mag vertalen naar een tarotkaart, ja, dan zou ik zeggen, dat is oordeel. 1-1-1-1. En mensen denken, ja, oordeel, maar niet in de zin van mensen beoordelen, maar meer in de zin van wakker worden. Want op de oordeelkaart zie je de trompet zo van de engel. En dan zie je die mensen die uit een graf komen. Ja? Dus 1-1-1-1, die energie heeft te maken met starten. Ja. Oh, dat is mooi. 11-11-11-11, ja. Dus 11-01. Dus, maar nu, als ik volgende week die numerologie bespreek, dan kan je jouw getallen, dus wat jij nu hebt gezet, bijvoorbeeld Ivanisha, die getallen kan je allemaal vertalen nu. Nu ga je het begrijpen. Want wanneer je dan zeg maar synchronisch bent met bepaalde nummers, want heel vaak de hogere, even zo zeggen, de hogere wezens ze kunnen alles gebruiken om te communiceren. Daarom zeg ik tegen je hoeft niet die kaarten te hebben om berichten te krijgen. Ze kunnen alles gebruiken, letterlijk alles. Ze kunnen de buurman gebruiken, ze kunnen een of andere rare gast op straat die naar je toe komt en met jou praat. Ze kunnen van alles gebruiken. Ja? Ze zijn niet beperkt alleen maar aan nummers. Maar nummers zijn speciaal, want ze zeggen ook dat het hele universum is nummer. Het is een sequence, een sequentieel numering van dingen. 0, 1, 2, 3, ja. En het is echt, we kunnen heel diep in gaan, maar ik ga in ieder geval de initiërende gedachtegangen van numerologie ga ik dan volgende week bespreken. Maar 1 betekent starten, dat is logisch. 1 is starten. Dus potentie, van potentie naar starten. Dus als je 1-1-1 krijgt, dat betekent een drang, dus wat ze zeggen in het Engels, een pressing need. Een hele overtuigend bericht om te starten. Starten met wat? Met iets doen. Ik heb het meteen vertaald van, ik moet starten met mijn missie. Om dit boodschap naar buiten te brengen in het Nederlands, voor de Nederlandse samenleving. Ja? Dus dat betekent het. Ja? 1-1-1 heeft de energie van starten. Dus, en als je dit numerologie pakt, en je pakt de symboliek die ik jullie heb gezegd, en dan gaan we volgende week over de kabbalistische levensboom, die we al hebben gebruikt in de vorige seizoen, maar we gaan het op een andere manier doen nu. Want in de vorige seizoen heb ik hem gezet op de spirot. Volgende week ga ik het zetten op de pad tussen de spirot. Dat is hetgene die ze dan het meest gebruiken. Maar ik ga het uitleggen met de Hebreeuwse letters erbij. En ik krijg het in het Nederlands natuurlijk. Ja, dat is een van de voordelen. En ik ga ook gebruik van maken om de Egyptische goden ook erbij te zetten. Dat zou ook een beetje een leuke twist zijn. Ja, dan is het helemaal uniek ook. Oké?
Dus nou, nu weten jullie wat 1 in 1 is. Dus het is een potentie van kracht. Dus als je 1 in 1 hebt, je kan je dan zeggen van je kan je manifestatie daarmee starten. Ja? Het is een energie die op dat moment heel hoog is. Dus gisteren was die energie heel potent. Dus als je dan daarin in dat soort dingen, als je dat in ieder geval begrijpt, dan kan je die kracht gebruiken voor manifesteren of hetgene wat jij denkt dat het voor nodig is. Ja? Ik ben iemand die heel erg op mijn voet op de grond zit. Ik ben praktisch. Dus voor mij, als ik dit soort dingen zie, mijn magie, laat ik het even zo zeggen, is ook op een hele ander niveau. Dan, ja, in ieder geval, laat me het even daarbij houden. Ja, maar ja, het werkt. Ja, natuurlijk, alles werkt. Als jij genoeg energie en inspanning inzet, dan. Maar ik doe niet aan wat ze noemen dan low magic. Wat je kan noemen kleine arcana magie. Kan je dat min of meer zeggen. Maar ik doe aan high magic. Dat is hogere magie. Dat is een hele andere type magier ben ik. Laat ik het even zo zeggen. Ik gebruik niet die kleine dingetjes om mijn kleine leventje alleen maar te manipuleren. Laat ik het even zo zeggen. Ja? Dus, en wat ze dan noemen low magic is eigenlijk, als jij dan zeg maar, laten we zo zeggen, je wil rijk worden, dus dan ga je magie doen en dat soort dingen met allerlei soorten kaarsjes en dingetjes en weet ik veel allemaal, om je loterij te laten winnen. Laten we het even zo zeggen. Ja? Dat noemen ze ook, sommige mensen noemen dat ook black magic, maar er zijn sommige occultisten die dit woord niet leuk vinden. Dus dan noemen ze hem dan low magic. Maar niet vergeten, de hoge heeft invloed op de lage. Dus het is beter dat jij je aansluit op de hogere krachten. Dat is de natuurwetten. En de transformatie van jezelf stelt je tenminste in staat om dat te doen. Ja? Want je moet in harmonie zijn met deze wezens. Je kan niet zomaar uit balans zijn en denken dat je alles voor elkaar gaat krijgen. Ja? Dus het is beter dat je dan in harmonie bent. En dan, als je dan in harmonie bent, dan word je beschermd en alles erop inderdaad. Dus het is een stukje voor de mensen die dan zeg maar dat willen weten. En ik weet ook dat mensen dan die sceptisch zijn. Dat mag. Ik bedoel, je hoeft niet te geloven, niks geloven wat ik zeg. Eigenlijk zelfs mijn visie is en ik wil dat niemand mij gelooft. Ik wil dat mensen zelf ervaren. Ja? Ik geef je een duwtje aan een bepaalde kant, zodat je dan zeg maar je nieuwsgierigheid opwekt. Dat is wat ik doe. Ik wil dat je nieuwsgieriger wordt en nieuwsgieriger. En op een gegeven moment ga je zien dat je zelf boeken en honderden boeken gaat lezen en dingen gaan onderzoeken, met mensen gaan praten. Dus het wordt een hele leuke reis. Dat is het. Je ontwikkeling. Ja? Dus integratie. Dus we gaan diepere verbinding tussen de grote en de kleine arcana gaan we bespreken. Zoals ik zei net, is dat, en waarom het belangrijk is, omdat de grote arcana eigenlijk vertegenwoordigt de archetypen. Wat ik dan noem de archetypen, niet wat ik dan noem de meta-archetypen, want daar heb je ook. De meta-archetypen zijn de vader, de moeder, de zoon en de dochter. De vader, en dat zijn ook, kan je zeggen, de hofkaarten. Ja? Maar hier worden de archetypen besproken. Dus de kwaliteiten van die archetypen. Want die archetypen zelf hebben ook kwaliteiten. Dus de vader heeft kwaliteiten, de moeder heeft kwaliteiten, de zoon heeft kwaliteiten en de dochter heeft kwaliteiten. Ja? Eén kwaliteit van de dochter is gepassioneerd, passie. Ja? Of je kan zeggen liefde, wat ze dan tegenwoordig liefde noemen. Maar liefde is balans eigenlijk. Ja? Maar je hebt een andere kwaliteit van de zoon bijvoorbeeld is actie ondernemen. Die kwaliteit moet je hebben. Je moet iemand zijn die, wanneer je goed dingen begrijpt, dat je actie onderneemt. Je moet een moeder zijn, een moederlijke liefde. Dat is dan het verzorgende zorg. Dat is een kwaliteit die je moet hebben. Een vaderfiguur geeft instructies, maar geeft ook stabiliteit. Ja? Dus dat zijn kwaliteiten. Dat noem ik dan de meta-archetypen. De grote arcana zijn archetypen, dus dan krijg je een klein beetje meer. Bijvoorbeeld de magier is focus, dat is een kwaliteit. Je moet
iemand zijn die die kwaliteit in jezelf ontwikkelt. Wijsheid en dat soort dingen, die komen allemaal naar voren. Met de Hierophant bijvoorbeeld, dan krijg je dan vertelt hij jou van, je moet een mentor hebben. Ja? Klassikale mentorschap is niet de manier. Uiteindelijk, voor hetgene wat je dan, laat het even zo zeggen, als je verder wil komen, moet jij en ik wil het geen guru noemen, want ik wil niet dat jullie naar buiten gaan en guru zoeken. Je moet een leerkracht hebben die het heeft gedaan. Iemand die heeft bewezen dat hij iets heeft bereikt. En als je zegt van ik wil zo worden, dan ga je naar die persoon toe en dan ga je vragen voor mentorschap. Ja? En je gaat gratis doen ook. En je gaat in principe, want het punt is dat heel vaak wil mensen betaald worden om bijvoorbeeld, zo ben ik ook begonnen. Ik ga gewoon naar een job toe. En als ik iets wil leren, dan zeg ik van ik wil werken voor je. Ik ga het gratis doen. Ja? En dan in de tussentijd krijg je dan die ervaring. En dan leer je naarmate je dan zeg maar bezig bent. Dat is de beste mentorschap die je kan hebben ten alle tijden. Ja? Dus de kleine arcana natuurlijk is de natuurwet. Als je heel veel mensen vertellen dit niet. Ik heb verschillende tarotlessen gezien. Want ik probeer altijd iets nieuws te brengen voor jullie. Maar als ik de verschillende tarotlessen zie. Je ziet ook dat de mensen. Ze hebben de tarotboek gelezen, laat ik even zo zeggen. Maar wat jij moet begrijpen met de tarot heeft te maken met de natuurwetten. Spirituele wetten noemen ze dat ook, of godswetten. Geef een beetje maar het naampje. Het punt is dat het zijn wetten die je niet kan zien. Maar die wel actief zijn in je leven. En die zijn ook hetgene wat de hele universum regeert eigenlijk. Ja? Als jij het kleine arcana pakt, dan kan je eigenlijk per, wat ik dan noem manifestatie van bewustzijn, kan je de progressie zien van 0, of eigenlijk van 1, van as dan, tot en met 10. Oké? En dan heb je dan hofkaarten, dat zegt tegen jou, dit zijn de hofkaarten, betekent altijd, je moet je kwaliteit, je moet bepaalde kwaliteiten in dat specifieke, desbetreffende deck, die kwaliteiten moet je dan van nieuwsgierigheid tot meesterschap. Want de zoon van de vrouw is nieuwsgierig. Dat is dan de dochter. Wat we dan noemen page. Die is nieuwsgierig. Dan gaan we naar de ridder. De zoon. Dat duidt aan actie. En dan heb je dan natuurlijk de moeder. Dat is de zorgkracht. En dan heb je dan natuurlijk de vader. Dat is de meester. Dus van 0 tot 1, één stapgewijs, dan zie je hoe het werkt. Dus ik weet niet dat ik dan nog duidelijker moet zijn, maar het is letterlijk te maken met stappen die je onderneemt. Dus als je dan praat over emoties, als je praat over actie ondernemen, een project starten, dan ga je de staven doen. Als je praat over je eigen emoties, dan ga je de bekers pakken. Als je praat over je intellect ontwikkelen, je kennis opdoen, dan praat je over zwaarden. En als je praat over materiële dingen vergaren, dan praat je over pentakels. Ja, het zijn de 4 aspecten waar je bewustzijn zeg maar reist, je ziel reist door die dingen elke dag heen. Oké? Maar het is natuurlijk beter als je goddelijke in het algemeen, niet alleen maar in het algemeen de vader, dus een structuur hebben en leiderschap en dan klaar. Nee, je moet andere dingen ontwikkelen en dat maak je dan van die archetypen. En dat maak je dan zeg maar wat ik dan noem God op aarde. Ja? Waar heel veel occultisten ook hiermee eens zijn. Dus laten we starten. Ik hoop dat verhaal duidelijk is. En dat het 11-11 verhaal ook duidelijk is. Dan weet iedereen van, natuurlijk kan je deze dingen gebruiken. Je kan veel meer gebruiken. Maar dit zijn kinderspeelgoedjes. Het zijn, geloof me, zijn leukere dingen die daar buiten zijn. Oké, dus we hebben het over, ik hoop dat jullie het goed kunnen zien. We hebben over de magiërs en de azen. Dus we praten over de azen in de kleine arcana.
dan komt een magier naar voren. En het heeft te maken met potentieel en initiatie. Daar hebben we het over gehad. Dit is nummer 1 eigenlijk. Je ziet ook dat de magier ook nummer 1 is. Ja? En wat de magier voor staat, hebben we besproken. Maar het mooie van de magier hier is dat je ziet dat hij dan, zeg maar, de zwaard daar op tafel zit, de staven, de bekers en de pentakels. Dus al deze dingen, al deze aspecten van het leven, heeft hij eigenlijk beheerst. Hij is de meester van alle 4. Ja? Het is eigenlijk de archetype schepper. Dus je moet een schepper zijn. Dat duidt het aan. Je moet dingen kunnen initiëren. Je moet nieuwe projecten kunnen starten. Nieuwe projecten starten in je dagelijks leven. Al zijn er bijvoorbeeld nieuwe materialistische dingen vergaren. Of je kan een nieuwe kennis vergaren of nieuwe emoties onderzoeken. Ja? Je moet in staat zijn om die dingen te initiëren. En hoe doet dat, Glenn? Nou, kies gewoon eentje. Ja? Maar blijf niet stilzitten. Ja? Dus dan heb je hier dan, zeg maar, de schepper. Hij is natuurlijk de vader. Dat is dan de meta, wat ik dan noem dan de meta-archetype, de vader. Ja? De azen van elke pak staan voor het begin van nieuwe mogelijkheden. Ja? In hun respectievelijk domein natuurlijk. Ja? Dus de magier als een kracht van wilskracht en creatie. Je moet natuurlijk willen. Ja? En het is de wilskracht, zeggen ze altijd, het is bij de solar plexus. Het is niet voor niks dat het heet de solar plexus. Ja? De plek van wat ze dan de yogis noemen de solar plexus in het Engels. In het Sanskriet weet ik het niet nu even. Maar het is in het Engels de solar plexus. Dat is dan, zeg maar, ja, het heeft het woord ook solar erin. Want de zon wordt gezien ook als de plek van wilskracht. Oké? En de azen zijn de zaden van potentie. Dat zijn, zeg maar, helderheid, liefde of balans en materiële groei, pentakels. Ja, deze kaarten herinneren ons aan het belang van focus en het nemen van initiatieven in nieuwe projecten of relaties. Ja, en relatie, trouwens, als we praten over de bekers, heb ik niet over liefdesrelatie. Het kan een relatie op je werk zijn, het kan een relatie zijn van vriendschap, alle typen relaties. Het heeft te maken met relatie in het algemeen. Ja? Dus hou dat in de gaten. Nou, ik heb hier de hoge priesteres gekoppeld met alle tweeën van alle decks. Dus de hoge priesteres en de tweeën. Heeft te maken met intuïtie en dualiteit. De hoge priesteres belichaamt verborgen kennis en intuïtie. Weerspiegelt de moeder meta-archetype. Dus de verzorgende aspect. Ja. De tweeën van elke pak tonen het proces van balans en dualiteit. Ik zou zelf zeggen, eigenlijk hier is het niet eens balans. Hè? Ik heb het toch wel gezet, want hier heb je dan zwart en wit op de kaart, die ook verwijst naar de extreme keuze heeft het te maken eigenlijk meer dan balans. Ja? Maar wat je probeert te doen is altijd de balans zoeken tussen twee keuzes. Ja? Maar het heeft te maken, maar in het bijzonder heeft het te maken met de dualiteit. Dus de zwart en de witte kant van hetzelfde munt, kan je zeggen. Ja? Dus het heeft te maken met je intuïtie. De vrouwelijke aspect van elke persoon. Je moet die ontwikkelen. Ja? De intuïtie en wijsheid van de moeder. Ja? De balans tussen innerlijke conflicten, zoals liefde versus onafhankelijkheid. Of materieel versus spiritualiteit. Het heeft voor mij meer te maken met de extremiteit dan met het balans. Want de balans zie je later ook wel. Dan krijg je in het liefde, in de geliefde kaart. Dat is wat de balans daadwerkelijk is. Hier heeft te maken met het herkennen van de dualiteit, van de keuzes die je hebt. Ja? Dus dat betekent dat je hebt keuzes. Ja? Dus, en dan het enige wat je moet doen is je keuzes herkennen. Heel vaak kom ik mensen tegen en die zeggen, ja, ik heb geen keuze. Ik kan niet kiezen. We leven nou eenmaal in dit systeem. We hebben geen keuze. Ja, natuurlijk heb je keuze. Ja? Deze kaart herinnert ons aan dat we keuzes hebben. En dan de vraag is, wat ga je vandaag kiezen? Dat is het. Ja? 3 heeft altijd te maken met groeien.
Eigenlijk heeft de nummer 3 in het algemeen, en dit is een stukje numerologie dat ik jullie geef. Als je nummer 3 krijgt, heeft het altijd te maken met groei. Het heeft altijd te maken met eigenlijk manifesteren ook. Dus op het moment dat we op 3 komen, dat betekent dat het product, het kind, is er al. Ja, dat is wat ik bedoel met 1 en 1 is 3. Niet 2, maar 3. Ja, in de zin van kwaliteit. Ik begrijp ook wel, mathematisch 1 en 1 is 2, I get it. Maar wat ik hier over heb is, als een man en een vrouw bij elkaar komen, als 1 plus 1 bij elkaar komen, dan krijg je nummer 3. Dan heb je het kindje. Dan is hij er al. Oké? Dus, dus als je 3 ziet, heeft het altijd te maken met groei. 2 heeft altijd te maken met partnerschap, dualiteit. Dus de een of de ander. Nummer 3 heeft altijd te maken met groei. Ja? En ik heb hier de keizerin daar gezet, omdat de keizerin wel op de grote arcana daadwerkelijk 3 is. Het is niet voor niks dat hij op 3 zit ook trouwens. En het heeft te maken met de vruchtbaarheid. Ja? En normaal gesproken, zij is zwanger. Dit is dan de zwangere Maria. Nummer 2 is de heilige machtelijke Maria. En zij is de Maria die een kind baart. Oké, dan heb je daar ook Venus daarop staan. Venus is de vrouwelijke energie. Ja, en het weerspiegelt de moeder meta-archetype. Ja, de moeder die zorgt. Het kindje wordt verzorgd in je. Ja. Water is een feministische aspect. Oké. Daarom, als we dan praten over eventjes iets heel anders als. Maar het is wel heel. Ik geef het als voorbeeld, zodat jullie dan zeggen, maar dit soort meta-archetypen en archetypen gaan beginnen te herkennen in je leven. Ja? Want dat is wat een meester doet. Hij herkent de wet. En dan, wat je doet is, je moet volgens de natuurwet handelen. Dus je gaat niet er tegenin, je gaat gewoon mee. En de natuurwet, niet de mensenwet. En een voorbeeld van zeg maar, een vrouwelijke aspect, een vrouwelijke energie in je leven. Ja, alles dat. Als jij iets kan vinden die iets naar voren brengt, een leven of iets nieuws, een nieuw project naar voren brengt, dat heeft te maken met een vrouwelijke energie. Als je praat over stabiliteit, structuur, dat is een mannelijke energie. Ja? Dus als wij, laat het even zo zeggen, want alles wat we hebben, ook al is het een slechte kopie van de echte wetten van het universum. Maar laten we een voorbeeld geven. Geld bijvoorbeeld, als jij praat over geld, dan praten we over iets dat vloeit. Daarom heet het ook, volgens mij zeggen ze letterlijk dat geld vloeit. Ja? Het heeft een bepaalde, het vloeit van de ene kant naar de andere kant. Het is water eigenlijk. Ja? Daarom hebben ze ook gezegd dat de geld gaat op als water. Ja? Omdat het een vrouwelijke energie is. Oké? Dus die dingen moet je begrijpen. Als je die dingen begrijpt, dan is je heerschappij over geld, dan je denkwijze over geld ook anders. Ja? Dus dat betekent dat er vermenigvuldiging plaatsvindt. Ja? Door. Ja. Oh, dat is een hele goede, Ivanisha. Dankjewel voor dat. Ja. De vrouwelijke energie worden vertegenwoordigd door de zeegodin en de Oshun. Dus dan de sensualiteit en financiën. Ja. Ja, dus financiën is eigenlijk vrouwelijk. Maar dan laat ik aan jullie, die naar dit luisteren, om te bepalen wat de andere tweeën zijn. Dus wat ik dan noemde 3 onheilige eenheid is dan geldsysteem, regering en religie. Oké? Dus het moet 3 zijn, want anders kan je niet manifesteren. Krijg je balans niet. Ja? En heeft hij ook geen dimensie. Dus dan heb je, als jij een regering hebt en alleen maar religie zonder geldsysteem, dan heb je een probleem. Maar als je geld hebt en religie alleen, heb je ook een probleem. En als je geld hebt met politiek alleen, heb je ook een probleem.
Ja? Dus je moet ze alle drie hebben. Alle drie moeten, want ze ondersteunen elkaar in het begin, en dan worden ze in die piramide dat overal iedereen aan het schreeuwen zijn en heel veel geluid maakt daarover. Dat het Illuminati is. Nou, de piramide komt niet van de Illuminati, dat concept ook niet van de Illuminati. En de Illuminati, zeg maar, die, ja, laat het even zo zeggen, de huidige mensen die zichzelf Illuminati noemen en die nu de hele wereld aan het tot slaaf aan het maken zijn, die zijn niet Illuminati. Ja? De Reku noemen ze dat in het Egyptisch. En de Medoenite, de Reku. Maar die zijn niet de Illuminati die je hier ziet. Want als je echt geïllumineerd bent, dan doe je die dingen niet wat ze aan het doen zijn. Maar in ieder geval, probeer dan zeg maar voor jezelf te bepalen wat de regering is. Is het een vader, moeder en wat de religie is. Ja? En dan kan je dat ook verplaatsen naar iets hoger zelfs. Dan ga je naar culturen zelfs, naar culturen. Kijk je op basis van cultuur welke dominante archetype, of wat ik dan noem meta-archetype, heeft een cultuur. Dit is de reden waarom ik zeg bijvoorbeeld van dat Europeanen zijn de vaderlijke figuur, zijn de archetypen. En dan heb je dan zeg maar de rest van de wereld, kan je zelf zeggen, zijn de moederlijke figuur. Ja, dan heb je dan te maken met en dan heb je dan de mensen die daar in die cultuur zeg maar bewegen, die hebben bepaalde karakteristieken die gelijk zijn. Weet je, daarom als je naar Europa gaat heb je heel veel stabiliteit in de zin van structuur, gebouwen ziet er mooier uit en dat soort dingen. En als je dan ergens anders gaat, dan is het een puinhoop, maar de moederlijke liefde is er wel. Dus je kan gewoon gaan naar Curaçao toe en dan kunnen ze je uitnodigen. En dan, als je je uitnodigen, dan hoef je dan niet dan kan je verwachten dat je ook mee kan eten. Het is niet zoals in Nederland dat ze zeggen van ja, ga maar lekker zitten op het sofaatje daar, op de bank, terwijl wij aan het eten zijn. Zo werkt het niet. Ja? Dus, maar dan kan je dan heel snel de psychologie van de mens, van culturen en dan uiteindelijk ook van landen, kan je dan gaan bekijken en bestuderen en begrijpen. Ja? Dus 3 hier is vruchtbaarheid, keizerheen, moederlijke zorg en creativiteit. De 3 symboliseren de vroege resultaten ook. Dus je eerste vrucht. Ja? De kaart moedigt ons aan om relaties en creaties met zorg te voeden en te waarderen. En de schoonheid van samenwerking te omarmen. Want samenwerken moeten we toch wel. Oké, dus dan gaan we naar keizer. Daar hebben we ook net over gehad. Structuur. De keizer belichaamt structuur, orde, discipline. De vieren vertegenwoordigen stabiliteit en controle. In de materiële en emotionele wereld bijvoorbeeld. Ja, en dan de keizer zelf hebben we besproken. De structuur regelt de stabiliteit. En dan, dat klopt helemaal met de vieren. Dus vieren stabiliseren het element van hun pak. Zoals veiligheid en herstel. Ja? Dus dan heb je, als jij 4 punten hebt, dus net hebben we over gehad over driehoek. Nu gaan we praten over vierkant. Dat is een vierkantje. Dat is stabieler dan een driehoek. Ja? Dus het heeft te maken met stabiliteit, 4. En dan heb je daar, elke pak geeft de 4 aan de stabilisering van dat element. Ja? Hier hebben we niet over de basiselementen, maar we hebben over klassieke elementen. En de klassieke elementen zijn natuurlijk vuur, water, lucht en aarde. Dat zijn de klassieke elementen. Het is een verschil. Klassieke en basiselementen zijn anders. Oké? En de 6. Hier hebben we de harmonie en verbinding. De geliefde en de 6. Dit heeft te maken met daadwerkelijk met balans. Want het heeft te maken met wat ik dan noem de zoon- en dochterenergie. De mannelijke en de vrouwelijke energie. Eigenlijk de zoon en dochter. Die 2 die komen samen. En die gaan mengen. Ja? En de geliefde vertegenwoordigt de keuze en liefde. Wat aansluit bij het zoon- en dochter-archetype. Meta-archetype. De 6 symboliseert de harmonie. Dus dit is de echte kaart van harmonie.
Je hebt twee uiteinden en die moeten elkaar ergens in het midden ontmoeten. Ja? Dus dat is wat ik dan ook noem heel vaak compromis sluiten. Ja? Geliefde, de verbinding, actie, keuze en wederkerigheid. Wederkerigheid is een heel belangrijk concept. Wat je geeft, krijg je. Je moet iets geven om iets terug te krijgen. Ja? Iemand kwam naar me toe een keertje en die zei van ja, Glenn, ik wil een man hebben die me 10.000 euro geeft. 10.000 euro elke maand geeft. Ja, het is heel makkelijk om te krijgen. Maak zelf 10.000 euro. Want wat je zaait, oogst je. Dus als je zelf iemand wordt die 10.000 euro per maand kan verdienen, dan krijg je automatisch iemand die 10.000 euro verdient. Zie je hoe het werkt, mensen? Dit is hoe je ook het beste manifesteert en het snelste manifesteert. Om zelf te worden. Ja? Dat is 100% de kracht. Daarom zeg ik ook, als jij deze kaarten goed begrijpt, dan hoef je niet te hopen. Transformeer jezelf in hetgene wat je moet zijn. En wat er gebeurd is, dan krijg je per direct hetgene wat je bent. Ja? Dus in enigszins, je verdient wat je hebt. Heel veel mensen kunnen daar niet tegen. Want ze denken dat ze dan zo geweldig zijn, dat ze het beste verdienen van de wereld. Ja? Terwijl ze zelf niks produceren. En dit is het probleem van de mensheid. Ja, dus wederkerigheid is een heel belangrijk concept in het leven. Het brengen van harmonie is wat je moet zijn. En dan zie je daar ook, ik heb al die kaarten besproken, dus ik ga ze niet één voor één bespreken. Ik ben alleen maar die grote en kleine arcanen beter aan het integreren hier, zodat je dat helemaal je eigen maakt. Oké? Dus dan kan je dan eigenlijk de grote arcana, de archetype van de grote arcana pakken. En dan kan je dat meteen zien in hoe je dat kan toepassen in de kleine arcana, in het dagelijks leven. Ja? De zevende. De innerlijke wilskracht en overwinning. Dan zie je daar de Kundalini, de kracht. Hier, nogmaals, hier zit hij op nummer 11. Maar in de white kaarten zit hij op nummer 8. En dat heb ik in de eerste seizoen, of de eerste episode heb ik dat uitgelegd. Er zijn een aantal occultisten en een daarvan is Crowley. Die hebben ervoor gezorgd dat hij naar nummer 8 gaat. En persoonlijk gezien vind ik het beter op nummer 8 ook. En nummer 11 is natuurlijk de gerechtigheid is gekomen op nummer 11 dan. Hè? Dus die hebben dan plek geswitcht. En de gerechtigheid die past ook beter op 11. Ja? Dat ook in Libra is. En Libra is de symbool van gerechtigheid. En nummer 11 helemaal, want nummer 11 heeft ook 2 stokjes. Heeft te maken met ook balans trouwens. Dus het heeft te maken met nummer 2. Nummer 11 is eigenlijk nummer 2. Hè? Ja? Dus als ik jou... Je kan eigenlijk... We kunnen heel diep hierin gaan. Want als we dan nummer 11 hebben, dat is dan het gerechtigheidskaart. Die kunnen we koppelen met de hoge priesteres die daadwerkelijk nummer 2 is. Maar we kunnen ook de woorden... Volgende week gaan we praten over de Hebreeuwse letters van elke tarotkaart. En dan maken we woorden. En dan op basis van de letters die bij elkaar komen als woord, dan krijg je ook een verhaal daar over dat woord. Ja? Dan gaan we al, en mensen, en dit is magie. Oké? Dus, en ik weet, hoe meer ik naar het einde van mijn show ga, hoe minder mensen gaan kijken. Dat vind ik niet erg. Maar in het begin en het einde van mijn lessen verspil ik de meeste quote-unquote geheimen. Ja? Dus de zevende, zeg maar, is de innerlijke kracht. En het is doorzettingsvermogen. Dat heeft ook te maken met de Kundalini trouwens. Dit is dan de Kundalini-kracht. Dat zie je ook. Het is een vrouwelijke figuur. Met het hoofd in de hemel weer. En dat is dan zeg maar de oneindige symbool die je daar ziet. En die heeft dan de leeuw zijn mond open. Nou, ik ga ik nu al vertellen. De leeuw, die was de slang ook. Dus in de oosten is die bekend als een slang. En dan zie je ook heel vaak in de vieringen van, ik weet niet, maar een van die Oosterse vieringen, zie je ook heel vaak dat ze dan
de leeuw een soort slang ook maken. Dus dan zie je een slang met de hoofd van een leeuw. Want die tweeën zijn eigenlijk één hetzelfde. De leeuw symboliseert de kracht en de slang symboliseert ook de beweging. Want dat is de beweging die energie daadwerkelijk doet ook. Ja? Dus de uitdaging in elke pak overwinnen, zoals doorzettingsvermogen en strategie, dat is dan zeg maar nummer 7. De kaart herinnert ons aan het belang van veerkracht en moed. Maar we moeten eigenlijk moedig zijn. Heel vaak zijn we niet moedig. We zijn bang. Mensen zijn bang om, ik weet het niet, om hun dingen te verliezen. Er is niks te verliezen. Je hebt niks. Je denkt dat je iets hebt, maar je hebt niks. Dus het is beter dat je dan je mond openmaakt en je vrijheid verklaart eigenlijk. En zorg ervoor dat je niet een slaaf bent van het systeem. Hè? Want wij denken dat we de spullen hebben. Dat is waarom we dan stil blijven. Want we willen onze spullen niet kwijtraken. Maar welke spullen? Je hebt niks. Je denkt dat je hebt. Ze laten je geloven dat je hebt. Maar wanneer ze daadwerkelijk je spullen van jou moeten wegpakken. Geloof me maar. Je gaat mond vol tanden. Hoe kan dit gebeuren? Dat gaat allemaal niet. Dit is hoe ik het heb gezien. Heel vaak in Nederland. Mensen zeggen. Ik begrijp het niet. Het kan allemaal niet. Hoe kan het nou? Wow, het is toch van mij? Dat begrijp ik allemaal niet. Dit is wat gebeurt als je dan zeg maar genaaid wordt. Want als ze dingen van jou willen pakken, dan pakken ze het gewoon van je. En dan kan je gewoon van alles schreeuwen en alles zeggen wat je wil. Ze pakken het gewoon, want je bent gewoon een slaaf. Je moet gewoon, en dat moet mensen onder het oog gaan zien. En dat is de trauma ook. Mensen zijn getraumatiseerd. Ze willen niet inzien dat ze een bepaalde trauma hebben. Je moet met je trauma dealen. Je moet niet weglopen en schuilen voor je trauma. Ja? Wat de mensheid heeft gedaan en nog steeds aan het doen zijn andere mensen tot slaaf aan het maken. Ga dat niet schuilen. Ga niet ga niet goed praten. Niks van die dingen. Je moet het onder het ogen zien, meedealen en zorgen dat jij jezelf transformeert, beter mens wordt. Ja? Je gedachtegang daarover veranderen. Want dat is het probleem van onze samenleving. Dat is het probleem van de mensheid als geheel. Slavernij. Heeft niks te maken met kleur. Heeft niks te maken. De blanke mensen zijn ook slaven. Ja? Ik heb het gezegd. Ik ging daar. Iedereen hier. Koning, koninginnen. Iedereen. Ja? Op het moment dat je meedoet aan dit slavensysteem, dan ben je ook onderhevig aan het slavensysteem. Dan ben je zelf ook een slaaf. Ja? Een keertje heeft Elon Musk dat gezegd. Hij zegt, ja, we waren ook een keertje slaaf. Ik zou willen dat ik in die interview van Elon Musk zou zijn geweest. Dat ik zou zeggen van, nou, we waren niet. De witte mensen waren niet slaven. Ze zijn nog steeds slaven. Ze creëren slavenconstructies waar hun zelf slaaf van zijn. Dat is het mooie van het verhaal. Dat is lachwekkend. Want je creëert constructies zodat jij van andere mensen gratis mankracht kan krijgen, waarvan jij zelf eronder gaat vallen. Want op een gegeven moment kan deze systemen ook niet werken als je niet slaaf bent. Als jij jezelf ook niet slaaf bent. Maar goed. De kluizenaar, dus zijn de 8. De kluizenaar symboliseert introspectie en innerlijke zoeken. Wat past bij de vader, meta-archetype, de wijze leraar. Ja. Je moet jezelf soms gewoon ook aan wat ze zeggen, gewoon jezelf kluizen en je studie. Ga maar studeren. Als je niet weet wat je moet doen, ga gewoon iets studeren. Ja? En de 8, zeg maar, overwinnen van beperkingen. En doorgaan met innerlijke transformatie. Dat moet je doen. Je innerlijke transformatie doen. En dan zie je helemaal aan de rechterkant daar, het is vakmanschap, man. Dat hebben we niet meer, vakmanschap. Iedereen is op internet onzin aan het doen en zo. Maar je moet iets met je hand ook kunnen doen. Je moet iets met je hand kunnen bouwen. Ja? Dat zou ik iedereen aanraden in ieder geval. En als je op computers leuk vindt om te werken zoals ik, dan moet je tenminste iets leren bouwen op computer. Niet hetgene wat heel veel mensen doen omdat ze heel snel rijk willen worden. Snel rijk worden bestaat niet.
Het kan gebeuren, zoals als je kan drugs verkopen en dan ben je heel snel rijk. Ja? Dus het kan. Maar in het echt, je bent jezelf moeilijk aan het maken. Want ook al heb je al dat geld, heel vaak zie je ook, als je geld wint van de loterij, of heel veel geld krijgt door drugs te verkopen, bij wijze van spreken, je hebt de kwaliteiten niet om het te behouden. Je bent geen leider, je hebt niks meegemaakt, je hebt jezelf niet getransformeerd. Dat is de reden waarom iedereen alles kwijtraakt wanneer ze rijk worden en dan vervolgens zijn ze erger dan ze zeg maar, zijn begonnen. Dus de stappen voor al hetgene wat je in je hart hebt om te bereiken, heeft te maken met zelftransformatie. En je moet vrij zijn om dat te doen. En als jij constructies hebt of jezelf beperkt, dan kom je er niet. Ja? We kunnen niet verwachten dat wij onszelf compleet kunnen transformeren als we beperkingen hebben. Dat gaat niet. En dit is het punt dat ik wil zeggen. Ik was aan het schreeuwen daarvoor en iedereen naar hun moeder aan het sturen. En nu hoop ik, als ik dan wat zachter praat en netjes, dat ik dan zeg maar degene die dan luisteren naar nette gesprek en die ethisch acht te zijn, dat ze naar dit boodschap kunnen luisteren. Ja? Je moet, ook jij, en ik ga het heel mooi zeggen en heel zachtjes, ook jij, de ethische vrouw of man die denkt dat hij ook zo ethisch is, dat je niet hoeft te luisteren naar geschreeuw en al die dingen. Ook jij moet transformeren. Ja? Want 9 van de 10 mensen die ik heb gesproken zijn immoreel. En het is niet ik ben niet aan het veroordelen, maar eigenlijk ben ik aan het veroordelen, maar op basis van natuurwetten. Want op het moment dat je niet volgens de natuurwet handelt, dan mag ik je beoordelen hoor. Heel veel mensen zeggen, ja, je mag niet oordelen, Oh jawel, je mag oordelen. Hoe anders leer je dan? Ja? Ga je niet vertellen dat ik al die oordeel aan een of andere rechtersysteem ga laten. Serieus? Je bent gek, jongen. Echt serieus. De 9e, dit is de dood. Heel vaak zeggen ze dat de dood een heel slechte kaart is. Eigenlijk is het niet een slechte kaart. Het is geen negatieve kaart, de dood. De dood is een transformatiepunt. Een plek waar je dan gaat transformeren. Daarom 9 is de conclusie. Dus je hebt alles al meegemaakt. Bij 8 heb je al je hoogtepunt bereikt. Alles gaat goed, bij wijze van spreken. En het gaat zijn gangetje, of laten we zo zeggen, het gaat goed. En op 9 zeg je van oké, ik heb mijn hoogtepunt bereikt. Conclusies. Laat me het even anders vertellen. Voor groei neemt dood plaats. Nogmaals, voordat iets nieuws groeit, heb je te maken met dood. Uit de dood, en dit concept kan ik heel makkelijk in de natuur bewijzen. Dit betekent natuurwetten ook. Als jij een zaad hebt en je zet hem in de grond, de eerste wat hij doet is hij gaat eerst dood. En dan gaat de eerste, zeg maar, stengeltje eruit komen. Dat is een volgens wet. Dus bij iets nieuws, voordat er iets nieuws komt, moet iets anders doodgaan. Dus de dood is niet per se een slechte kaart. Of een slechte iets. Heel veel mensen zijn bang voor dood. Wel, in de huidige situatie waarin we zitten, daarom zeg ik tegen jullie, als we onszelf niet transformeren naar iets beters, dit komt sowieso toch al. De vraag is hoe je er zeg maar, aan de andere kant eruit komt. Ja? Want men denkt dat het allemaal grapjes is, dat als mensen op televisie komen en zeggen van luister, we moeten echt nu iets gaan doen met, we zijn niet goed bezig als mensenras. Ja? En ik zeg je niet alleen maar wat verkeerd is, ik geef je ook oplossingen. Maar je moet het wel kunnen accepteren. Of je moet wel tenminste kunnen zeggen van, je gaat onderzoeken. Of je moet tenminste iets doen. En actie gaan beginnen te ondernemen, beginnend met jezelf. Ja? En dan pas kan je zeggen van, oké, ik heb aan mezelf gewerkt.
Laat me ook andere mensen leren hoe hun ook aan hunzelf kunnen werken. Dat is mijn boodschap. Er is niks anders eraan. Er is niks moeilijks eraan, niks ingewikkeld eraan. Ja? Maar laat me vertellen, hoeveel mensen luisteren naar dit bericht. Van iedereen die naar luistert, duizenden mensen soms die naar mijn podcast luisteren. 1% misschien. De symbool voor transformatie is de dood. Het is ook de einde en de sluit zeg maar de einde van een cirkel en het begin van een ander. Ja? De 9 tonen voltooiing en voorbereiding hetzelfde. 9 hetzelfde. Sterker nog, 9 is 0 met een staartje. Dus het is 0 met een staartje. Ja? Dus einde, overgang en nieuwe cycli. Afronding van hun, zeg maar, in elke kaart betekent dat ook de afronding van het element. Het is het einde van de cyclus. En dan gaat hij weer beginnen. Dus die 10 kaarten die je daar hebt, het gaat sequentieel doorheen. Je gaat sequentieel. Soms moet je vragen, waar ben ik in dit verhaal? Ja, waar zit ik als persoon emotioneel in dit verhaal? En dan weet je waar je naartoe moet gaan. En dus als je een snelle transformatie wil, dan ben je bewust bezig met die transformatie. Ja? En dan kan je gewoon die kaart leggen en dan zeggen, waar zit ik? Oh, ik zit hier. Ja, dat betekent zelfreflectie en dan zelfbegrip. Ik ben hier in die stapel. En dan, wat is dan de volgende stap die ik moet doen? Dus degenen die ons deze kaarten hebben gezien, hebben ons het heel makkelijk gemaakt eigenlijk. Heel makkelijk gemaakt. Ja, moet je je voorstellen dat je alleen maar je hart hebt. En met de mensen tegenwoordig met een slecht hart, met alles erop en eraan, kunnen ze niet naar hun hart luisteren natuurlijk. Want ze hebben geen hart. Maar in ieder geval kan je dat gebruiken. Dus de 9 betekent einde. En wanneer het einde is altijd weer een begin. Dus het begint weer opnieuw. Maar dan krijg je een andere uitdaging. Maar het is, als je goed oplet, is precies dezelfde uitdaging, alleen anders uitgepakt. Ja? En dan als jij dan zeg maar dit begint te begrijpen, dan wordt het leven leuk. Want dan kan je zeggen, oh, dit heb ik al meegemaakt. We gaan zo ermee om. En een andere keertje kan je zeggen, ja, ik ga een andere keuze maken. Dit is het hele verhaal. Dit is waarom we hier zijn. Om die ervaringen te hebben. Alleen op het moment dat die ervaring jou pijn geeft en je laat lijden en dat soort dingen. Jezus Christus, man. Dat betekent dat je die stappen niet onderneemt. Dat je niet begrijpt wat je aan het doen bent. Ja? Goed. We zijn bijna klaar, mensen. De perfectie, dus evenwicht, de gemachtigheid en de 10. Ik zeg altijd, de nummer 6 heeft te maken met balanceren. De machtigheid hier heeft te maken met de balans behouden. Dit heeft te maken met dus nummer 10 is eigenlijk het balans behouden zelfs. Symboliseert balans en integratie en past bij het moeder-meta-archetype eigenlijk. Bewaker van evenwicht. Ja? Dus het is het behouden ervan. Als je goed rondom je kijkt, dan zie je dat de wereld die is in een bepaalde balans. Maar het is niet alleen maar het bereiken van die balans, maar het is ook het behouden van die balans. Dus het heeft meer te maken met het onderhoud van die balans dan het balans zelf. Ja? Dus gematigdheid is balans, geduld en integratie. De 10, voltooien van een cyclus in elk domein. Ja? Of in het materieel is overvloed en emotioneel is vervulling. Dus deze kaarten eigenlijk herinneren ons om evenwicht te bewaren en onze successen te vieren. Terwijl we nieuwe doelen stellen. Dus in balans blijven. Je begrijpt hoe het werkt nu. Je blijft in balans. Behoud dat. En je zoekt nieuwe uitdagingen. Ja? Oké, mensen, volgens mij. Ik heb nog eentje. Dit heeft niemand niks gezegd. Maar ik heb het als laatste gehouden. Dat is dus de toren en de 5. Ja? De toren staat voor vernietiging. En dat zijn de 5. En nummer 5 is in het midden van de dek. Dat heeft te maken met loslaten van 1 tot en met 4 kan je zeggen. Of van 0 tot en met 4 kan je zeggen. En dan het omarmen van iets nieuws van 6 tot en met 10. Ja? Dus, en nummer 5 is in het midden van dat. Dus dat is eigenlijk wat we dan noemen, zeg maar, het punt van transformatie. 1, 2, 3, 4, 5. Punt van transformatie. Er is nog iets, dat is dan de 5.
Er is nog iets dat ik wil bespreken. Dat is de pentagram. Heel vaak zie je aan de rechterkant daar, we hebben pentakels gesproken. En ik heb niet, pentakels is niet zomaar genoemd pentakels. Pentakels is verwijst, en dit is een beetje een diepere uitleg van de kleine arcana pentakels deck. Ja, de troevenkaart pentakels. Pentakels heeft te maken met het Grieks woord penta, is 5. Oké? En 5 heeft te maken met de 5 elementen. Wat ik dan noem de klassieke elementen, of wat ze dan noemen, de occultisten noemen de klassieke elementen. En 4 kun je al noemen. 4 kan je benoemen. Dus vuur, water, lucht en aarde. Ja? Wat is dan de 5e element? De 5e element is geest. Oké? Of kan je zeggen kracht. Maar er is een verschil in de pentagram met de punt omhoog en de pentagram met de punt naar beneden. Heel vaak wanneer je mensen hoort praten, en vooral christenen, die hebben dit misconceptie, dat de pentagram in het algemeen een duivels symbool is. Niks is verder van waarheid. De pentagram betekent de 5 basiselementen, waardoor als je dan zeg maar de punt omhoog zet, betekent dat de geest, dus je bewustzijn, de meester is over de 4 andere elementen. Ja? Dus je actie, je emoties, je gedachtegangen en materiaal. Ja? Je geest die regeert erover. Oké? Dat is, en de decks, daarom heb ik dit als laatst gelaten, want dan kan ik dit heel goed uitleggen en rustig uitleggen. Er zijn ook 5 stapels in de tarot. Je hebt natuurlijk de grote arcana en de 4 stapels van de kleine arcana. Wat wijst aan, op het moment dus dat je dan de grote arcana goed begrijpt, dat is dan de puntje omhoog. De grotere machten, laat ik het even zo zeggen. De grote arcana is de puntje omhoog. En de 4 andere punten zijn de 4 kleine arcana troefkaarten, de decks, de trumps. Oké? Dus daarom zeg ik zelf, ik doe aan high magic en niet aan low magic. Want elke kaart in de kleine arcana kan je gebruiken om te manifesteren. In de desbetreffende domein. Je kan gebruiken, geen probleem. Maar op het moment dat je die archetype kwaliteiten in je verwerkt, dan ben je automatisch regeerder over de 4 andere elementen ook. Die hebben geen keuze, maar gewoon te volgen. Ja? Dus dat is dan de reden waarom ik dit ook. Maar nummer 5 betekent ook transformatie. Ja, het heeft een punt. Het is eigenlijk de middelpunt van nummer 0 tot en met 9 is 5 de middelpunt. Ja? Dus dan heb je aan de linkerkant, de 0 is de extreme van de ene kant. En de 9, dat eigenlijk de 0 is, maar met een staartje, is de extreme van de andere kant. En zelfs als je 1 tot en met 10 doet, dan kan je toch wel eens een beetje beredeneren dat 1 ook zit in de andere kant in 10. 1 zit ook in 10. Dus dan heb je dan de weerspiegeling. Daar wil ik naartoe. Dus de 9 en de 0 zijn de weerspiegeling van elkaar. In de wiskunde en rekenkunde, dan zie je ook de 0 en de 9 hebben speciale kwaliteiten. Daar ga ik volgende week over hebben. Ja? Dus ik hoop dat jullie slimmer zijn geworden hiervan. Want ik vind het best wel spannend. Daarom geef ik die lessen ook. Ik vind het best wel leuk. Zeg maar de kennis zelf. Hè? Dus, maar de 5 betekent natuurlijk conflicten. Maar ik zie het niet als iets slechts conflict. Ik zie het meer als een soort transformatie. Natuurlijk, als je iets loslaat, dat kan conflicten in je brengen, bijvoorbeeld in de vorm van emotie. Maar soms ook in de vorm van je gedachten. Krijg je conflicten gedachten. Of je acties. Je wilt iets doen, maar je doet iets anders. Ja, dus die dingen die bestaan in elke domein. Bestaan ze, die conflicten. Maar het heeft meer te maken in deze zin, in de zin van 5, heeft het meer te maken van de overgang van de ene naar de andere. Ja? En dat gaat heel vaak gepaard met conflicten gevoelens, conflicten gedachten. Dat heeft daarmee te maken. Ja, de omgekeerde pentagram
Ja, dat is een goeie. Op het moment dat... eigenlijk wat je zegt is dan, als we dat vanuit de optiek van de tarot bekijken, als je de pentagram omdraait, Eva, dan heb je de hogere krachten, als het ware zeg je, ik wil hem onderaan hebben. Ik wil dat de wereld, de wereld de heerser is van de geest. Dus ik wil dat de elementen de heerser is van de geest. Dus de kleine arcana moet de heerser zijn van de grote arcana. Ja? Trouwens, de bewoording groot en klein betekent niet die ene is belangrijker dan de andere. Maar begrijp wel dit punt. Dat het hoge regeert altijd de lage. Het regeert het altijd. Dus als je het omdraait, daarom is dat ook, en dat heeft Anton LaVey heeft dat populair gemaakt, laten we zo zeggen. De omgekeerde pentagram als de symboliek van satanisme. Maar de omgekeerde pentagram betekent eigenlijk, ik wil dat het vlees regeert op de geest. En als je het omdraait, dan zeg je, nee, ik ga mijn geest laten regeren op de vlees. Op de materie. Dus ik laat mijn geest regeren op de materie. En als je het omdraait, dan heb je dan de materie regeert op de geest. Wat je niet moet hebben. Daarom zijn ze ook van de mening, satanisten zijn van mening dat materialisme is het hoogste doel. Mijn lusten, die worden continu en voortdurend moet dat vervuld worden. In de terminologieën van eten, in terminologieën van seks en al die dingen. Die dingen zijn belangrijker in iemands leven, iemand die satanist is. Andere woorden, je bent gewoon een dier. Ja? En vandaar ook ik kan de hele dag hierover hebben hoor. Vandaar ook wat ze dan noemen de Baphomet. Dat is dan de dier die met die horentjes zo. En dan als je die horen, die kan je dan letterlijk in die pentagram zetten met de baard van de geit omlaag. Die is dan de punt naar beneden. En met die twee horentjes omhoog. En dan krijg je dan zeg maar de satanische symboliek in Baphomet zelf. Ja? Nogmaals, die dingen waren normaal gesproken niet per se symbolieken van satanisme. Dat heeft Anton LaVey, de oprichter van de satanische tempel, heeft opgericht. De Church of Satan, niet satanische tempel, de Church of Satan. Heeft opgericht. Hij heeft het eigenlijk meer gepopulariseerd. In opdracht ook trouwens. Dat heb ik van goede bronnen gekregen. Dat hij opdracht heeft gekregen zelfs om dat te creëren. Als een soort van tegenkracht van de kerk. Zodat de mensen naar de kerk gaan vingers kunnen wijzen naar satanisten, zeg maar. Ja? Dat heeft niks mee te maken. Satanisme heeft niks mee te maken. De meeste mensen op aarde zijn satanisten. Ja, ik heb het gezegd. Ja, ik heb het gezegd. 95 tot 99% van de mensen die rondlopen zijn satanisten. Ze weten niet eens. Ja? Want het heeft te maken met je gedachten. Het heeft te maken met die 4 elementen. Als die 4 elementen niet onder de beheersing is van de natuurwetten, van de hogere machten, van je eigen ikke, van laten we het zo zeggen, van de creator, in harmonie is van de creator, ja, dan ben je een satanist. Zo simpel is dat. Satanisme betekent gewoon het omgekeerde. Het tegenovergestelde, daarom draaien ze het ook om. Het is een tegenovergestelde kracht. Ja? Dus het idee is om balans te vinden tussen twee extremen. Dat is de pad van de zoon. Daarom is de zoon de derde, zeg maar, van de moeder, vader, en dan heb je de zoon. De zoon en dochters die zijn één in het midden. Ja? Oké, mensen, dat was het een beetje voor vandaag. Ik ga het laatste hoofdkaarten bespreken, dat is de ster. Ja, die vertegenwoordigt hoop en inspiratie. Ja. En persoonlijke ontwikkeling, dat is dan de ster voor. Fases van groei, dat betekent, dat is dan de hoofdkaarten. De hoofdkaarten zijn de fase van groei. Innerlijke groei. Ja. Niet de situatie van buiten, maar de innerlijke groei. Dat zijn die hoofdkaarten. Die ik dan ook gewoon de meta-archetype noem. Want
Page, de zoon nogmaals. Sorry, de Page, de dochter nogmaals. De ridder, de zoon. De moeder is de keizerin. Of de koningin, sorry. En de koning is natuurlijk de vader. Ja, heel duidelijk. Duidelijk kan het niet hoor. En, maar de ster is eigenlijk de dochter. Ja, is de bron van vernieuwing. Dat is de dochter metatype, dat is de ster. Ja, het is een bron van vernieuwing eigenlijk. Dan zie je daar ook putten van een oneindige bron daar. We hebben het besproken in de grote arcana gedeelte afleveringen. Dus voor degenen die geïnteresseerd zijn om meer diepte te krijgen van de grote arcana, dan verwijs ik naar mijn vorige podcast maar gewoon. Ja? Fase van groeien. Kaarten inspireren ons om te blijven leren, om te blijven groeien en onze innerlijke potentie te ontwikkelen in verschillende aspecten van het leven. Ja? Dus je moet blijven bewegen. Als je niet beweegt, ben je dood. Oké. En natuurlijk de wereld vertegenwoordigt alle andere arcana's. Dus al het andere die valt hieronder. Ja? Dat is eigenlijk de volledige integratie van al deze aspecten. Mijn wens is, en het is een wens. En het is een wens die mogelijk is. Dat elk mens die loopt op aarde deze kwaliteiten heeft. Het zijn goede kwaliteiten. Op tijd zijn, op tijd komen, is een goede kwaliteit. Waarom zou je het niet willen aannemen? Waarom zou je het niet willen hebben? Iemand die gefocust is, die leiderschap toont, die zorgt. Waarom zou je die dingen niet willen? Mijn wens en mijn hoop. En ik kan het niet dwingen, want als ik het dwing, dan ben ik niet beter dan de regeerders daarbuiten. En al die andere mensen die zogenaamd ons heersers hebben verklaard dat wij hun heersers, dat zij onze heersers zijn. Ja? Mijn wens is dat iedereen deze kwaliteiten ontwikkelt en een betere mens wordt. Dat heeft te maken met de sterrenkaart is, dat is een goede vraag wordt gesteld. Welke nummer is de sterrenkaart? Laat me eventjes kijken voor je. Dat is nummer 17. Nummer 17. Ja? En nummer 17 is eigenlijk ook weer 8. Ja? En zonder te veel details te bespreken, maar ik geef je wel een beetje een puntje van de ijsberg. Wanneer je praat over vrijmetselaars en al deze, zeg maar, orders, ja, dat is nummer 17. Al deze, wat ze dan noemen, zeg maar, de Masonic orders en allerlei type, ja, occulte orders. Wanneer ze dan gebruik maken van nummers en numerologie en dat soort dingen, dan doen ze dit ermee. Dan zeggen ze van oké, laat me even, als je een beetje bekend bent met grammatia, dan gaan we ook volgende week erover hebben. We gaan al deze dingen bespreken volgende week, maar dus dat je een beetje een voorproefje krijgt. Dan praat je over, dan kan je bijvoorbeeld zeggen van oké, dit is nummer 8. Maar wat zit op nummer 8? Op nummer 8 zit bijvoorbeeld kracht. Kracht zit op nummer 8. Vooral in de white deck. Ja? Dus, en dat is dan de Kundalini. Dus in principe vertelt hij je een verhaal hier ook. In principe, daarom zeg ik, dit is een boek. Want dit vertelt je ook een verhaal. Hoop en inspiratie, persoonlijke ontwikkeling. De Kundalini die maakt ook deel daarvan. Die is ook een kracht die je daarmee inspireert, helpt, etc. Ja? Dus, en nummer 8 betekent ook ontwikkeling. Een bepaalde momentum. Hebben we besproken. Die betekent momentum, groei. Je bent goed in balans. Dat doet ook de Kundalini. Dat doet ook wat ze dan noemen dan de segment, energie. Ja? Dus het is een energie die balans behoudt. Oké? Dus als we praten over de segment, of wat ze noemen dan Kundalini, is de energie die balans behoudt. Ja? Goed zo.
wereld hebben we al gehad. De wereld is een culminatie van alles. Oké, zo een vooruitblik volgende week. De volgende show duiken we in het diepte van de 22 Hebreeuwse letters. Dan ga je zien, het is een fonetische taal, Hebreeuws. Ik ben niet 100% goed in Hebreeuws, maar genoeg om hierin heel veel te vertellen eigenlijk. Ik heb in ieder geval de hele alfabet doorgenomen. Ik heb genoeg kennis van elk letter. Ik kan het niet goed spreken. Mijn schrijven is beter dan mijn spreken. Maar de meeste talen is het zo bij mij. Ik ben niet een spreker eigenlijk. Ik ben meer een schrijver. Ik probeer zo goed mogelijk dingen, mijn gedachten op papier te zetten. Ja? En ik ben door de jaren heen beter geworden daarin. In het schrijven. Praten soms, omdat elke taal zijn eigen nuances heeft. Zijn eigen regeltjes en dat soort dingen. Ja, soms val ik dan tekort. Maar je moet goed voorstellen, ik ben opgegroeid waar ik dan 4 talen moet spreken om alleen maar met de buurlanden te kunnen communiceren. Spaans, Nederlands, Engels en Papiamento. Ja, kan je je voorstellen. En dan nog een keertje moet ik dan Grieks, als ik dan de Bijbel wil begrijpen, dan moet je Grieks begrijpen. Dan moet je daar ook gaan induiken. En dan moet je ook nog eens in Hebreeuws gaan bedenken. Dus alsjeblieft, niet lullen. Ga maar niet zeggen van ja, je kan niet goed praten of whatever. Probeer de informatie te begrijpen. En ik denk dat ik best wel goed Nederlands hier lult, zodat jij een beetje kan begrijpen hoe het is. En dan zelf induikt. Want dat is uiteindelijk, ik wil jullie nieuwsgierig genoeg maken omdat je dan zegt van ik ga ook zelf een keertje die stoffige Bijbel lezen, bij wijze van spreken. Die gaan we bespreken volgende week. Mijn Bijbelles, ga je nu al vertellen, is niet gemaakt om mensen te bekeren. Ja, alsjeblieft zeg. Dat is niet mijn doel. Maar ik ga wel de donkere, wat ik dan de occulte kant van de Bijbel ga bespreken. En ik ga bespreken al die boeken waar ze vandaan komen. Wat al die patriarchische figuren in de Bijbel, wat allemaal betekent. Ja, we gaan de echte Bijbel bespreken dus. Ja, niet de bullshit die je krijgt in de kerk. Die ik ook al die tijd heb gehoord in de kerk. Ja, echt de echte ding. Maar eerst volgende week, de 22 Hebreeuwse letters. Belangrijk om te begrijpen voor de volgende seizoen. Dus dat ga ik nu al vertellen. Ja, dus we gaan de symbolieken van de getallen ook bespreken. We gaan het koppelen met de tarotkaarten. Heel belangrijk. En de betekenissen. Ja. Het is een rijke combinatie. We gaan een rijke combinatie maken met getal, grote arcana, getal en Hebreeuws. Dus ik wacht op jullie volgende week fris en fruitig weer. Ja. Dit is wat ik wil. Goddelijk. Elke week probeer ik een nieuwe plaatje voor jullie te bedenken. En te vinden. Maar dit is vandaag de vader en de moeder daar. De vader en de moeder. Ja. Ja, de Ivanisha. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ben ook heel erg gemotiveerd daarin. Ja, het is heel interessant, ja. Ja. En wat ik wil ook is dat jullie, als jullie deze gegevens hebben, deze informatie hebben, jullie familieleden die oh mijn god, die gelovige mensen, jongen, die gelovige mensen, die moet je gewoon kunnen uitleggen en vertellen. En liefde natuurlijk. Probeer zo lief mogelijk te zijn, maar ja, soms is het een beetje te veel natuurlijk, hè. Maar goed. Sekmet, de behouder van balans. Ja, hele mooie dame, mijn geliefde. Ik zou zeggen, mensen, tot de volgende week. En ik zie jullie volgende week fris en fruitig. Tot de volgende week. En mooi maat.